Goedenavond en welkom op Château Sint-Gerlach. Wij zijn hier vanavond voor de allereerste editie van het Limburgs Culinair Gala. Een gala waar horeca uit Limburg en ook wel een stukje daarbuiten bij elkaar komt. Om samen te genieten van lekker eten, het goede leven en om samen een podium te bieden aan jong talent in onze regio. Michelle eigenlijk bekend dat ze had gewonnen. Ik vond het super mooi voor Michelle, maar ik dacht van, oh, dat gaat het dus echt niet worden vandaag. Dus vandaag ben ik echt super blij dat we eigenlijk hier gewoon met z'n tweeën staan. Dat we ons ding hebben gedaan wat we altijd bij de Leuf doen. En het is wel heel bijzonder dat we gewoon allebei hier staan. Had ik nooit verwacht, sowieso niet dat ik hier zou staan, want ik moest toch tegen een assistent sommelier strijden. Ja, dat is heel bijzonder. Super dat dit in Limburg en dat we zo met iedereen bij elkaar zo'n mooie avond. Echt heel tof. Ik denk dat er nog hartstikke veel talenten zijn, maar het is hartstikke belangrijk dat we die een podium geven. Ja, en zo'n avond als vanavond is natuurlijk geweldig. Zoals je het ervaart als je aan tafel zit in een goed restaurant, in een fijne omgeving. Hoe komt de bediening op je over? Hoe attent is de betreffende persoon? Waar wordt er op gelet? Hoe wordt de wijn gepresenteerd? Welke zinvolle informatie krijg je? Ja, dan krijg je een totale impressie van als ik als gast hier zit en ik word door zo iemand op die manier geholpen, dan ben ik blij. Maar we hadden 3 supertalenten. Zelfs in de voorselectie zaten supertalenten. En uiteindelijk komt er dan eentje, dat kan ook het moment zijn, die komt dan zo goed over dat ze, dan win je.